zwart heeft. Ja, maar dat... En welk type is dit? Maar ik denk dat het de rode Amerikaan is. Is dit nou die rode Amerikaan? Dat kunnen we straks thuis determineren met deze foto's. Goed naar de knobbeltjes op de foto kijken. Ja, oké. Nou, kom op Jesper. Krijg je ding, denk ik. Ja hoor.